nog niet gedaan. Nee hoor, maar twee heli's, dat zou nu toch nog wel moeten lukken, denk ik, hè. Ja. Bruno Bertje. Hallo Bert. Oké, Bruno, we hebben een andere flight level gekregen en wij zijn al onder de wolken gekomen. Gaan wij mee met Thierry? Bertje, van mijn part mogen jij stilletjes beginnen landen hoor. Wij gaan u niet meer nodig hebben. Bruno? Ja, misschien nog net even rekening houden met die Heli 2 als dat fenomeen terugkomt van die demodulator eigenlijk. Ja, maar hij is nog niet naar Heli 2 geweest, dus... Oké.